Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezegd. We beginnen met het bericht dat SSC van mening is dat studenten niet in paniek moeten raken. Waar gaat het om? Nieuwe regels, die zijn ingevoerd sinds president Donald Trump weer president is van Amerika, hebben ertoe geleid dat studenten soms wat onzeker zijn en vragen hebben of ze nog wel vanuit Curaçao naar Amerika kunnen gaan om te studeren. Daarover heeft de SSC een gesprek gehad met consul-generaal Ramon Negron. Nou, de boodschap van Amerika is, als je je aan de regels houdt, dan is er geen enkel probleem. Studenten hoeven dus ook niet in paniek te raken, dat zegt Sydney Justiana van de SSC. Er zijn studenten die werken, maar dat wordt geregeld via de universiteit. Het enige verschil is dat er voorheen, tot niet zo lang geleden, mensen naar Florida konden gaan studeren en dan binnen de regels van Amerika konden vallen. Dus dat ze niet hoefden betalen als buitenlandse student. Dat is door de Trump-administratie afgeschaft voor Florida. Dus mensen die daar naartoe wilden gaan, moeten misschien kijken of ze naar een andere staat gaan. Maar de mensen die binnen dat project vallen, die kunnen wel blijven studeren. Dus eigenlijk is de boodschap, kijk goed of er veranderingen zijn door de nieuwe regering. Maar wie naar Amerika wil gaan om te studeren, moet dat zeker doen. Dat zegt ook de SSC. Gebrek aan personeel heeft grote gevolgen, dat zei Martin den Dulk, de woordvoerder van de Curaçao Restaurant Association. Hij was te gast bij het programma Tresor Cugino en hij herhaalde dat het gebrek aan personeel in de horeca op Curaçao negatieve gevolgen heeft voor de service en de kwaliteit. Al in 2021 kondigden we aan dat er 4.000 tot 6.000 banen bij zouden komen in de periode tot 2025. Toen lachten ze ons uit, maar er is nu een tekort aan banen en de aanbod van banen in de horeca zal de komende tijd alleen maar flink toenemen. Dus hij benadrukt nogmaals dat het belangrijk is dat er voldoende horecapersoneel op Curaçao is. Bewoners van Wichi Marchena gaan naar de rechter. Gisteren was er opnieuw een manifestatie in Wichi Marchena. Bewoners zijn boos over het feit dat ze moeten betalen voor hun terrein zonder dat ze duidelijk krijgen waarvoor ze betalen. Er wordt bijvoorbeeld geld gevraagd zonder dat er een meetbrief kan worden overhandigd. En dat leidt ertoe dat de bewoners van Wichi Marchena naar de rechter gaan. En de woordvoerder van deze bewoners is Kenneth Valpoort en die laat weten dat er vooral veel problemen zijn met de wijze en het gebrek aan informatie die ze krijgen van de eigenaar van het terrein. Die heeft advocaat Ayoui ingeschakeld om hier zijn geld te krijgen, maar er wordt te weinig overhandigd, aldus Valpoort. En Ayoui heeft geen vertrouwen in Valpoort. Dat is dan weer de andere kant van het verhaal. De advocaat van de eigenaar van terreinen in Wichi Marchena, die zegt dat de bewoners en de mensen die daar gebouwd hebben moeten betalen. Die zegt dat hij geen vertrouwen heeft in Kenneth Valpoort als vertegenwoordiger van de bewoners. Hij zegt ook dat er heel veel onduidelijkheid wordt gecreëerd. Mensen moeten gewoon betalen als ze het terrein van iemand anders gebruiken, zo zegt de advocaat. Die vooral hoopt dat de situatie rustig blijft en mensen de zaken betalen die ze moeten betalen. Oryx Groep verandert de naam in Vigor. De Oryx Groep heeft haar naam veranderd in Vigor en dat is gisteren bekendgemaakt door de voorzitter Ghanim Said Al Said op Curaçao. Hij was hier aanwezig en hij benadrukte dat de transformatie volgens hem symbool staat voor een vernieuwde toewijding aan duurzaamheid en strategische groei in de wereldwijde energiesector. Oryx Midstream heeft sinds 1 december vorig jaar het beheer en de exploitatie van de Bullenbay Terminal en de Emmastad-faciliteiten op Curaçao op zich genomen voor een periode van 30 jaar. En volgens Vigor wordt er nog verder gewerkt aan een duurzame en schonere energieoplossingen op Curaçao. En dat doen ze samen met 2Base.
2 reddingen van de kustwacht. Afgelopen weekend was de kustwacht bezig met 2 reddingen. Zaterdagochtend zijn 2 vissers gered. Dat gebeurde nadat ze een oproep hadden gekregen en een helikopter van de kustwacht zag dat er 2 mannen naast een omgeslagen boot dreven. Nou, die werden uiteindelijk te hulp gehaald en de Metal Shark nam ze uiteindelijk aan boord. Eerst een boot die in de buurt kwam en toen naar de kustwacht. En de 2 vissers die zijn in goede gezondheid. Zondagochtend was er een oproep van de Curaçaose politie over een incident in het Christoffelpark. Een lokaal echtpaar van ongeveer 70 jaar oud werd tijdens een wandeling in het park aangevallen door een zwerm bijen. En omdat de man allergisch is voor bijensteken was snelle medische hulp noodzakelijk. De helikopter die heeft het echtpaar naar Hato gebracht en daar stond een ambulance gereed om ze naar het CMC te vervoeren. Brand in verzorgingstehuis, dat gebeurde gisteren. Er is uiteindelijk een bewoner en een medewerker van verzorgingstehuis de Golden Oldies aan de Neptunusweg naar het ziekenhuis gebracht. Ze zijn geëvacueerd omdat er rook was ontstaan, vuur was ontstaan in de berging. En als gevolg daarvan was er heel veel rook in het gebouw. De brandweer wist uiteindelijk het vuur te blussen, maar er is wel aanzienlijke materiële schade opgelopen. Het lijkt erop dat er sprake was van kortsluiting in het plafond, maar de forensische opsporingsdienst die zal het onderzoek naar het incident voortzetten. Wij gaan even naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We gaan naar Sint Maarten. Daar ontstond vorige week woensdag brand, aangestoken door gevangenen zelf. En dat leidde tot heel veel commotie, ook natuurlijk vanwege de rookontwikkeling van het gevaar van de gevangenen die daarin zaten. Er werd ook een weg naar de gevangenis toe afgesloten. Uiteindelijk werd de brand geblust. En moesten er enkele personen naar het ziekenhuis worden gebracht voor medische behandeling. Maar daarop heeft de directeur van de instelling de rechten en privileges van gedetineerden opgeschort voor een periode van 72 uur. Gisteren maakte de minister van Justitie bekend dat die 72 uur nog een keer worden verlengd. Dus nog een keer 72 uur en dat gaat in vandaag. Maar om toch te zorgen dat de gevangenen op de een of andere manier contact kunnen hebben met hun families, wordt gekeken of alsnog fysieke bezoeken of videogesprekken mogelijk zijn. Verder is er een schoonmaakronde geweest. Er is natuurlijk veel beschadigd geraakt door de brand en dat zal de komende tijd verder gaan. Maar er wordt ook gesproken met Koninkrijkspartners over een mogelijke overplaatsing van vrouwelijke gedetineerden om op die manier extra ruimte vrij te maken voor de mannen die dus moeten worden verplaatst, omdat er op sommige gebieden schoongemaakt moet worden. Er was dit weekend veel aandacht voor de musea op Curaçao. Het is Museumweek en zondag vond in Museu Tambu van Shonkola
een speciale bijeenkomstplaats waarbij de nadruk werd gelegd op de vele mooie musea die Curaçao heeft. Het is Museum Week en daarom wordt iedereen uitgenodigd naar een van de musea te gaan op Curaçao. En tegelijkertijd was er ook de heropening van het Joods Museum in Punda. En daar was veel aandacht voor, omdat er 2 mooie exposities zijn te bezichtigen. Namelijk een van Anne Frank en een van George Maduro. En dat zijn zaken die zowel voor leerlingen die daar naartoe kunnen gaan in het kader van het onderwijs, maar ook eigenlijk voor iedereen van Curaçao mooie exposities om naartoe te gaan en tegelijkertijd te zien hoe mooi het Joods Museum opnieuw opgeknapt is. En ik zou iedereen aanraden, bezoek eens een museum op Curaçao. Dan was het ook de Distinguished Gentleman's Ride. Curaçao, mannen gingen netjes gekleed, mooi gekleed op de motor over Curaçao rijden. En de achterliggende gedachte van dit internationale evenement, want over heel de wereld vond deze ride plaats, is dat mannen moeten praten over zaken als prostaatkanker. Dat zijn onderwerpen waar ze normaal liever niet over praten, maar sommige mannen hebben klachten en weten diep in hun hart wel dat er eigenlijk iets niet goed is. Dit is een manier om te praten over die prostaatklachten, maar ook over de mentale gezondheid van mannen. En het was een mooi initiatief. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Er is 1 dode gevallen, 3 mensen zijn vermist en bijna 2000 geëvacueerd door overstromingen in Argentinië. Die overstromingen als gevolg van hevige regenval in de provincie Buenos Aires hebben dus geleid tot die doden en de geëvacueerden, maar het houdt nog steeds aan. De storm begon in de vroege zondagochtend en dat is een gebied van de provincie, net als de stad Buenos Aires ook de provincie, waar in totaal 15 miljoen mensen wonen. En mensen zijn vooral verbaasd omdat dit gebied nooit eerder te maken heeft gehad met grote overstromingen. Het is een absoluut uitzonderlijke gebeurtenis, zei de gouverneur tegen de televisie. Hij herinnerde aan de verwoestende overstromingen van 7 maart in Bahia Blanca in het zuiden van de provincie en noemde dat ook een van de plaatsen waar normaal gesproken nooit zulke zaken voorkomen. Het is niet gebruikelijk dat er zoveel regen valt in die gebieden en daarom is dat een oproep tot extra waakzaamheid, al dus de Argentijnse autoriteiten. Wij zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.